Een ravage in Zierikzee na de tornado van gisteren. Maar de stad is volgens de burgemeester toch ook door het oog van de naald gekropen. Ja, had ook iets verlegd kunnen zijn en dan bijvoorbeeld over volle terrassen op het havenpark kunnen gaan. En dan hadden we misschien veel meer slachtoffers of gewonden te betreuren gehad. Vandaag werd er vooral puin geruimd. Overuren dus voor schadebedrijven. En boeren laten opnieuw van zich horen. Goedenavond. Zierikzee likt zijn wonden de dag na de tornado. Honderden woningen zijn beschadigd, overal ligt puin en de schrik zit er nog goed in. Maar er is ook opluchting. Het had nog veel erger kunnen zijn, denkt men. In veel straten in Zierikzee is dit vandaag het beeld. Puinruimen na de windhoos die gisteren zoveel schade aanrichtte. Honderden woningen zijn beschadigd geraakt en 10 zelfs onbewoonbaar verklaard. Topdrukte dus voor dakwerkers, al zaten die niet op extra werk te wachten. We zaten sowieso al voor een jaar vol en nu dit erbij, dat is wel erg lastig om tussen te plannen. Elk kwartier gaat de telefoon wel 3 keer of zo. En hoe gaat het dan als je dan hier in zo'n straat bezig bent? Ja, dan komen allerlei mensen naar je toe of je ook even hun dak kan doen en zo. En ja, het is allemaal lastig. De materiële schade in Zierikzee zit hem niet alleen in huizen. Dit autoherstelbedrijf kreeg al een kleine 100 meldingen van beschadigde auto's binnen. Ja, het is heel divers. Het gaat om lichte schades van rondvliegend puin tot hele zware schades waar gewoon complete steigers en banken tegenaan zijn gewaaid tot betonblokken toe. Ondertussen wordt in het gemeentehuis op een rijtje gezet wat Zierikzee uit het niets is overkomen. Een tornado met een 73-jarige vrouw uit Wassenaar als dodelijk slachtoffer en 9 gewonden, van wie 1 ernstig. Het is een klap voor Zierikzee, maar de burgemeester zegt dat de ramp nog groter had kunnen zijn. Het had natuurlijk veel en veel slechter af kunnen lopen. Als je kijkt naar de baan die de windhoos heeft genomen, dan is dat met name toch over bewoond gebied gegaan, waarbij mensen vaak in hun huizen waren of op tijd naar binnen konden vluchten. Ja, had ook iets verlegd kunnen zijn en dan bijvoorbeeld over volle terrassen op het havenpark kunnen gaan. En dan hadden we misschien veel meer slachtoffers of gewonden te betreuren gehad. Toch moet er nog veel werk worden verzet om het normale leven weer op te pakken. Basisschool De Meijen voor speciaal onderwijs staat in een bosrijke omgeving en bleef vandaag vanwege gevaar op het schoolplein dicht. Morgen hoopt de school de kinderen weer te kunnen ontvangen en dan is het zaak om de schrik een beetje weg te kunnen nemen. Kinderen hoeven niet bang te zijn dat het morgen weer gebeurt. Dus daar proberen we dan ook wel op te focussen. En ze weer gerust te stellen. En dat het veilig is. En dat het gewoon heel uitzonderlijk is wat er is gebeurd. Ook burgemeester Van der Hoek gaat ervan uit dat de tornado in Zierikzee eenmalig was. Ik heb begrepen, zoals ik ook in de persconferentie heb gezegd, dat het uitzonderlijk is dat een waterhoos ook een windhoos op het land wordt vervolgens. Dus in die zin is het wel een unieke situatie geweest. Uiteraard is het denk ik voor de nabeschouwing wel altijd wel goed om nog eens te kijken van is er nou kans op herhaling en waar zou dat aan kunnen liggen. Eenmalig of niet, de bewoners van deze woningen kunnen de komende maanden hun huis niet in. Op dit moment staan tientallen boeren te demonstreren, verspreid door de provincie. Ze zijn tegen de stikstofplannen van het kabinet. In tegenstelling tot veel andere plekken in Nederland vandaag lijken de boeren hier niet voor overlast te zorgen. En Martijn van der Werf is in Terneuzen. Klopt dat, Martijn? Hebben mensen er geen last van? Nou ja, het is dat ik beter weet, maar anders zou ik zeggen dat ik hier op de jaarlijkse vergadering van de Zeeuws-Vlaamse boeren zou staan. Er staan hier zeker 50 trekkers, er komen er nog steeds aan. Die zal ze straks in beeld zien verschijnen. De barbecue is net aangeleverd, die is ook net aangestoken. 500 stuks zijn hier aanwezig aan barbecuevlees, hamburgers. Dus ze zijn hier nog wel eventjes van plan om te blijven. Er is expliciet van tevoren gezegd, wij gaan de Zeeuwen niet in de weg zitten. Wij gaan geen snelwegen blokkeren, wij gaan ze niet tot hinder zijn. Wij willen alleen wel laten zien dat we er nog steeds zijn en dat we moeten blijven. Wij willen absoluut niet dat we de Zeeuwen ook nog tegen ons in het harnas jagen. De weg blokkeren willen wij niet doen, omdat wij ook de burgers aan onze kant willen houden. Het is niet zozeer dat die niet aan onze kant zouden blijven misschien, maar als wij hier staan, moet kijken hoeveel verkeer er voorbij komt. Dan zien ze, als we met een grote groep zijn, dat het leeft.
En daarom hebben wij gekozen voor een zichtbaarheidsactie. En dat hebben we eigenlijk met heel Zeeland hebben we dat samen besproken met de mensen uit verschillende regio's. En dat is ons doel. Gewoon zichtbaarheid. En bewust besloten om de wegen niet te gaan blokkeren? Nee, ja, ik denk dat we dat woensdag al genoeg gedaan hebben voorlopig. En we hopen dat het indruk gemaakt heeft genoeg voor Den Haag. Hoe gaat dit eindigen? Ja, we hopen op een goed resultaat straks van het stikstofdebat. Ja, Martijn, wat doet de politie hiermee? Nou ja, de politie hield natuurlijk met allerlei scenario's rekening. Ze hebben er ook extra capaciteit op ingezet. Ze wilden niet zeggen hoeveel eventueel extra personeel er nu op de been is. Er is hier net wel even, er rijdt hier regelmatig even een politieauto langs om polshoogte te nemen. Er is hier van tevoren ook even een gesprek gevoerd met de coördinator. Om even door te nemen dat het niet de bedoeling is dat ze de snelweg op zouden gaan. Dat geldt natuurlijk voor heel Zeeland. Als dat wel gebeurt, dan gaat de politie handhaven. Dat kan betekenen met een gesprek, ga de snelweg af. Het kan zijn met een boete of in het uiterste geval dat er ook iemand wordt aangehouden. Maar ja goed, zoals je misschien zelf ook kan zien, het gaat er hier vooralsnog gemoedelijk aan toe. Ja, maar die boeren staan op zeker 13 plekken, verspreid over de provincie. Heb jij enig idee hoe het op de andere plekken is? Nou, vooralsnog we nu horen zijn er geen noemenswaardige incidenten te benoemen. Loopt het overal rustig. Hier in Zeeuws-Vlaanderen alleen al staan ze in West-Zeeuws-Vlaanderen op 5 plekken. De boeren uit Oost-Zeeuws-Vlaanderen en uit het midden hebben de Westerschelde-tunnel gekozen omdat ze daar meer zichtbaarheid zouden hebben. Maar op de Beverlanden, langs de A58, langs zeker 4 plekken. Op Tolen, langs bijna elke brug. Op de Oosterscheldekering. Als je als automobilist nu in Zeeland de weg op gaat, dan kan je de boeren bijna niet missen. Nee, je zei net al, de barbecue die gaat aan. Hoe ziet de actie er dan verder nog uit vanavond? Nou ja, de boeren zijn zeker van plan om hier tot 7 uur vanavond te blijven. Tot dan lopen de stemmingen in de Tweede Kamer over wijzigingen eventueel in dat stikstofbeleid. Het ziet er overigens niet naar uit dat dat enig effect zal sorteren voor de boeren hier. Dat ze hiermee hun zin gaan krijgen. Maar één ding levert het de boeren wel op. Een enorme ego-boost. Want er raast hier heel veel verkeer voorbij. En er wordt regelmatig voor ze getoeterd. Dus dat is ongetwijfeld goed voor hun zelfvertrouwen. Dankjewel, Martijn. ZLM-verzekeringen heeft vorig jaar een forse winst geboekt. Maar de klanten krijgen daar niets van terug. In tegenstelling tot vorig jaar. Toen kregen klanten 10% van de premie terug. Dat gaat dit jaar niet, zegt ZLM, omdat de stormen van begin dit jaar veel schade hebben veroorzaakt. En daar is veel geld naartoe gegaan. Toch nog Wimbledon voor Leslie Patinama Kerkhoven. Ze werd op het allerlaatste moment aan het toernooi toegevoegd door een blessure van een andere speelster. En ze kon gelijk al aan de bak. Vanmiddag speelde ze tegen een Britse met een wildcard en ze won. De volgende wedstrijd die wordt taai. Dan speelt Kerkhoven tegen de Poolse Swiatek, die als eerste geplaatst is voor Wimbledon. In de loop van dit jaar gaat de eerste lichting agenten die op een nieuwe manier les krijgt instromen in het politiekorps in Zeeland. Om de opleiding aantrekkelijker te maken is hij verkort en wordt les gegeven op de werkplek zelf, zoals op het bureau in Vlissingen. En dat allemaal om het tekort aan agenten aan te vullen. Sinds vorig jaar is de opleiding tot agent vernieuwd. Vanuit Vlissingen oefenen de agenten die in hun tweede jaar zitten de praktijk. Dit is een LOP, een leerontwikkelplek. Waar de praktijk onderdeel van het leren plaatsvindt. Deze studenten in Zeeland die maken gebruik van het LOP in Halsteren bij Amsterdam Noord. Daar hebben we 2 lokalen voor het theoretisch deel van het onderwijs in het tweede jaar. Eerste jaar zitten de studenten op de academie en het tweede jaar in de eenheid. Vroeger ging dat anders. Toen moest er voortdurend op en neer worden gereisd. Voorheen gingen studenten 3 maanden de praktijk in en 3 maanden naar school. En nu zijn ze 9 maanden op school en daarna zitten ze de rest van de opleiding gedeeltelijk op school. 2 dagen per week, 3 dagen praktijk en zo wisselt dat zich af. We hebben op dit moment zo'n 90 studenten met een Zeeuwse achtergrond op school, die dus de komende 2 jaar klaar zijn. Maar zo nemen we ook 4 keer per jaar nieuwe studenten in, dus dat aantal hebben we voorlopig nog wel op school. De opleiding is verkort van 3 naar 2 jaar en de toelatingseisen om agent te mogen worden zijn verhoogd. De politie werkt aan een organisatie die wat hoger opgeleid is, durft best wel stappen in te zetten. Dus de basisopleiding is MBO-VIGO. De nieuwe manier en de kortere opleiding moeten ertoe leiden dat het tekort aan agenten in Zeeland wordt weggewerkt. Ja, daar zien we nu wel eerste resultaten van. Ik denk dat het ook alleen maar meer wordt. Hè. Kortere opleiding, maar een jaar naar de academie, vaak in Rotterdam. En daarna ben je meteen al in de eenheid. Dus het is veel nabijer geworden. Agenten in de opleiding werken in kleine groepen en worden geholpen door een praktijkondersteuner. Dan gaan jullie 2
straks even verkeerscontrole doen op het Bellamypark. Auto aan de kant zetten, doorvragen. Goedemiddag mevrouw, zou u de motor heel even af willen zetten? Stephanie is een van de agenten in die vernieuwde opleiding. We doen even een algemene controle. Oké. Ja, ik ben zelf iemand die heel erg vanuit de praktijk leert. En doordat je eerst die 9 maanden op school heb je nog niet echt... Ja, je krijgt handvaten, maar dan denk je, hoe ga ik dit oppakken? En uiteindelijk zie je in de praktijk vanzelf van, dit loopt zo. Dus dan kan je het wel goed oppakken. Je krijgt de ervaring mee, dus je krijgt beeld bij wat je geleerd hebt. Alles is voor de rest in orde. Ja. Dus hier heb ik uw papieren terug. Ja, we zien nu echt dat het nieuwe onderwijs, dus het in de praktijk leren en de afwisseling, dat theorie en praktijk veel dichter bij elkaar brengt en de leermomenten veel inzichtelijker maakt. Dus de focus ligt echt op 2 jaar leren en ontwikkelen. In ieder geval wens ik u nog een prettige dag verder. Oké, dag. Maar er zijn nog wel wat kinderziektes, want door tekort aan mensen is de werkdruk op docenten en praktijkbegeleiders erg hoog. Ziet ook het ministerie van Justitie en Veiligheid. Of de kwaliteit van de opleiding Nieuwe Stijl voldoet aan de verwachtingen moet nog blijken als de nieuwe lichting agenten is ingestroomd in het politiekorps. Een mooie zomerdag. Zon met wat stapelwolken, niet al te veel wind en het werd een graad of 23. Morgen meer van hetzelfde, maar wel iets warmer dan vandaag. Donderdag niet, dan kan er flink wat regen vallen. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen om 5 uur een nieuwe. Graag tot dan en een fijne avond.